Het is vreed 4 oktober, de dag dat Vert Kronen neemt wordt als opvolger van burgemeester Reewinkel van Greens. Soort reacties kregen al niet tussen? Ja, ik geloof 323 sms'jes. En als we nu klaar zijn, dan zijn er weer 350. Ja. Het is ongelooflijk, uit heel Nederland. Lemsterhoen zwiert de loorstel binnen omdat ze geen eigen stroom krijgen en dat op beste dag. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd was. Goejoen, je sjuggen nooit bient. In uw riego de dichters en de jest is het laatste woord joen voor Arjan Hut. Maar had je toch echt het idee dat er een ontzettend bedrukte sfeer heerst? Op cultureel merk vanzelfs net nou. Ja. Maar jou 2018 kan ik dat net beweren. Ik denk dat er nog mogelijkheden voor elke in lezen. Een topdag voor basketbalclub Aris van Leeuwarden. Want een dag voor de start van het nieuwe seizoen is Joet de handteken zet onder het sponsorcontract. Is de club nou redden en voor hoe lang? Gert Schurer, manager van Aris, welkom en Lok Weenske. Dank je. Wat wie nou het moment dat je dacht van, oh, dit komt helemaal niet meer goed? Nou, dat heb ik eigenlijk nooit gehad. We zijn altijd vol vertrouwen geweest dat het helemaal goed kwam. En het is ook mooi gelukt dat het gelukt is een dag voor de competitie. Ja, maar is het dan heel krap dag geweest, of? Nee, het loopt natuurlijk al een tijdje. Maar we hadden altijd wel het idee dat het gewoon helemaal goed zou komen. En dat is er inderdaad gelukt. Nooit oorien zetten? Nee. Jan van Erven, waarom bij Heerenveen als commercieel directeur? Je hebt je eigen bedrijf, je hebt die contacten line. Wat wie het moment dat de sponsor te hapte? Nou, dat is een lang proces geweest. En ik denk uiteindelijk zo'n 1,5 tot 2 maanden geleden dat we dachten van dit gaat de goede kant op. En dan moet je de puntjes op de i gaan zetten. En dat is een lang proces, maar dat hebben we voor elkaar gekregen. Wat Gert al aangeeft voordat de competitie startte. Dus dat is net in je moment dat je weet van nou ben ik binnen? Nou, je weet op een gegeven moment wel dat je binnen bent, maar dan is het uitvoeren van de afspraken die je met elkaar maakt en het uiteindelijk zorgen dat alles goed geregeld wordt en dat uiteindelijk ook de mensen meegaan in onze ideeën die we op tafel hebben gelegd. En dat heeft gewoon tijd nodig. Dat gaat niet van vandaag op morgen. Nee. Nou, daar hebben we een stuk meer over, maar eerst even beroemd op dat seizoen van Vlinier. Want Aris, ja, die hele Vlinier, de finale, de beste prestatie in de historie van Aris. In de finale verliezen ze dan wel van Leiden, maar een mooi seizoen, dat wie het. Hij krijgt de bal. Het is alles of niet. En hij valt. Het Keradiekje ontploft. Aris helpt voor de tweede keer de hele finale. En we zitten nu in de finale. Het is echt, ik heb eigenlijk echt geen woorden voor. De bal gaat naar Boeten en de score. De treienpunten van Leiden. De ongelofelijke treienpunten. En dus de vastsprong.
Aris moet blijven. Hoe penibel het West? Ja, wel behoorlijk penibel. Want we moesten gewoon een hoofdsponsor hebben. En zoals vorig jaar, dat kon niet nog een jaar. Dus we hebben gezegd van als die hoofdsponsor niet komt, dan is het gewoon afgelopen. En dat is heel vervelend, maar dan kan het gewoon niet meer. Heb je de wekker verloren? Toen wel, ja. Toen heb ik echt wel gedacht van hoe los je het op? Want je ziet gewoon in de sportsponsoring, het is gewoon heel moeilijk om gewoon nieuwe sponsors te vinden. In de economische tijd, dus je moet elke keer weer vernieuwen, nieuwe dingen bedenken. Maar goed, we zijn zo gepassioneerd van het spelletje, met z'n allen. Niet alleen ik, maar gewoon een hele club die erachter zit. Ja, dus gezegd, we pakken de handschoen op en we knokken gewoon door tot we erbij neervallen. Dat je een redding West, die passie die er dan achter zit? Ja, denk het wel. Maar ook gewoon nadenken en actief zijn en bezig zijn. Achter sponsors aanjagen, nieuwe ideeën bedenken. En vooral ook wel van het sportje houden, van het spelletje houden. Ja, vanzelfs. Daar begint het mooi, maar die leeft er natuurlijk. Maar wat hij zelf dien? Nou, we hebben vorig jaar natuurlijk al iets nieuws bedacht met het hele project Energiek, wat we geïntroduceerd hebben met een nieuw platform. We hebben gezegd, we moeten eigenlijk op een nieuwe manier sponsors gaan werven. Dus, en we hebben bijvoorbeeld één heel groot succesvol product wat we hebben, zijn onze basketbalclinics. Dan moet je je voorstellen dat een speler van 2,10 meter bij een lagere schoolgroep 7, groep 8 een basketballes gaat geven. Nou, dat is gewoon erg succesvol. En daar willen bedrijven zich ook heel makkelijk aan koppelen. Dus we hebben daar Het is leuk, het is actief, het is beweging, het is gezond, het is ook duurzaam, het heeft te maken met kwaliteit van leven. En bedrijven zeggen van dat vinden we wel leuk, dat is een beetje maatschappelijk verantwoord ondernemen. En sponsoring is meer dan alleen maar ik schuif een lading geld naar je toe en bedankt voor het geld en ik ga het opmaken. Dus je moet er wat meer voor terug doen. En dat platform, daar hebben we meerdere grotere bedrijven bij samengekregen, ook samen met de gemeente. En dat is eigenlijk al een heel mooi succes geweest. En dan heb je een product waar je op kan bouwen. En dat heb je ook weer een interessante propositie voor een hoofdsponsor. Die daar helpt Sox? Ja, dat helpt zeker. Kijk, sponsors zijn steeds meer op zoek om heel dicht bij hun eigen kernwaarden iets te zoeken. En dat zoeken ze, als je dat als club kunt bieden, Gert geeft al aan, duurzaamheid, bewegen, betrokken, dat valt heel erg onder het maatschappelijk verantwoord ondernemen, maatschappelijk betrokken ondernemen. En als je die kernwaarden die je als club uitstraalt bij een bedrijf kunt brengen, dan heb je, de eerste stap is dan al gezet. En dan moet je gaan kijken aan welk haakje kan ik nog meer zaken aan op gaan hangen. Dus dat werkt absoluut. Maar ben je zaak begoen dan? Ja, wij zijn heel erg gekeken naar we hebben de markt afgetast. En op een gegeven moment dan maak je een selectie en dan kom je bij een paar partijen uit. En als je nu kijkt naar de hoofdsponsor Unive, die heeft heel bewust gekeken. Wij zijn een organisatie die midden in het leven staat, die in de samenleving staat. We moeten het met elkaar doen. Dat straalt Aris ook uit. Dat zie je ook aan de groep die daar nu zit, de vrijwilligers die daar zitten. Dat zie je aan Gert, dat zie je aan de enthousiaste mensen. Het met elkaar willen doen. Maar ook de wederkerigheid. Sponsoring is steeds meer return on investment. Dat klinkt heel interessant, maar dat is gewoon, wij willen iets terughalen uit die sponsoring die we erin stoppen. Het is net alleen nog meer die bak geld brengen en kleren. Nee, dat is het niet meer. Men wil waarde voor de sponsorschap hebben. Value for money heet dat zo mooi. Maar wat kan Aris dan heel concreet bieden onder een sponsor? Er zit daar een gezelschap sponsoren, maar ook supporters die heel loyaal zijn, heel trouw zijn. Nou, daarmee gaan we gezamenlijk een polis ontwikkelen die je kunt neerleggen bij die partijen. Dat is een stukje return on investment. Aan de andere kant zegt Unive ook, wij zoeken ook naar partijen die er zelf ook wat voor gaan doen. Dus niet alleen naar ons kijken, maar ook zelf zeggen, wij gaan meewerken aan dit proces. Wij zullen daar mensen voor gaan oplijnen, dat woord gebruik ik heel vaak, die meegaan om gezamenlijk, het is een tweerichtingsweg, gezamenlijk dat project op te pakken. Niet alleen vanuit de sponsor of niet alleen vanuit Aris, maar gezamenlijk. Dat is heel belangrijk. En wat maakt het dan dat Aris dan heel goed bij deze sponsor past? Er zijn natuurlijk meer clubs die clubliefde hebben en die uitstralen willen dat gezamenlijke. Ja, maar ik denk dat Unive misschien wel wat meer verbinding zocht in Leeuwarden op die manier. En dat past in dit proces. En we hebben een hele mooie business case ontworpen, zowel voor het bedrijfsleven als voor de particuliere markt. En daar past Aris prima in. En die heeft die handschoen opgepakt. Het is het compliment voor Aris. Nou, die kun je in de boezen steken. Ja, dankjewel. Ja, want wat willen Jim dan graag als club? Nou, wij willen, we zijn gepassioneerd voor het spelletje. Ja. En het is wel topsport. Laten we dat meteen voorop stellen. We willen zo hoog mogelijk eindigen. Dus in principe is topsport de basis. Maar we weten ook dat de topsport heeft gewoon veel meer nodig om te kunnen overleven. Dus wij hebben inderdaad, bij basketbal zit je nog heel dicht op het veld. De businessclubs zijn net wat kleiner. Het is heel toegankelijk. Het is net iets anders als Cambuur dan Heerenveen. Want natuurlijk, voetbal is veel groter dan. Maar daar zit je wel luxe. Daar zit je wel luxe. Maar goed, dat gaan we nu ook samen met de gemeente. Het Kalverdijkje wordt nu verbouwd. Dat was ook voor ons ook een van de belangrijkste vereisten.
Dus wat Jan zegt, als je value for money hebt, dan moet je, bij ons zit je, ik zeg het wel eens, een beetje kont op een houten bank. Ja. En dat moet niet meer. En dat moeten we gewoon, dat moeten we niet meer willen, want je bent sponsor. Heb je daar last van Han? Ja, tuurlijk. Ja. Heb je daar last van. Want als een sponsor betaalt geld en die sponsor die wil gewoon genoeglijk zitten, die wil rustig een borreltje kunnen drinken, die wil een hapje kunnen eten, et cetera. En dat kan je in het Kalverdijkje, kon je dat niet. Of kan je nog steeds niet echt. Nou, daarvoor hebben we nu ook samen met de gemeente. De gemeente heeft gezegd, oké, we gaan erin investeren. Niet alleen maar voor ons, maar ook voor de hele topsport in Leeuwarden. En wat verneemt het publiek daar dan van? Nou, dat je inderdaad meer waarde voor je geld krijgt. Ik bedoel, dat ook het publiek die gaat vooruit. Je betaalt entree. Ik bedoel, je betaalt bij ons ook €8 voor een kaartje. Nou, dat wil je ook, dat is hetzelfde als dat je naar een bioscoop gaat. Als je naar een bioscoop gaat, wil je lekker zitten, wil je mooi film zien. Dus de houten bankjes gaan eruit? De houten bankjes voor de supporters nog niet, denk ik. Maar voor de sponsors en de relaties wel. Ja. Oké. En wordt het steeds lastiger om sponsors te koppelen om clubs? Ben mensen huiverig of wil ze juist nou hun profileren in deze tijd? Nou, dat ligt heel erg aan het bedrijf. Welke doelstelling heeft het bedrijf? Er zijn natuurlijk nog steeds bedrijven die zoeken op korte termijn publiciteit, omdat ze een nieuw merk in de markt zetten. Maar de tendens is wel dat men steeds meer waar voor hun geld wil hebben. En daar moet je als partij naar op zoek. Gert geeft het al aan, de tijd van hier heb je een zak geld, doe mij een bordje en wat stoelen, die is geweest. Je moet aantonen wat jouw toegevoegde waarde is en wat je meerwaarde is. En dat zit hem in allerlei elementen. Dat kan zitten in warme contacten, dat kan in die exposure zitten. Dat bepaalt uiteindelijk het bedrijf en jij moet daar als club op zien in te haken. Maar je moet wel een verhaal hebben. Je kunt niet meer aankomen, dit is het. En wat meer. Ja. Ben je hem nou redden, laatste vraag? Ja, wij zijn gered. Ja, wij kunnen zeker 3 jaar weer vooruit. Dus je kunt mooi in Grijst hard nog na een seizoen beginnen? Wij beginnen morgen, ja, dan hebben we weer de wedstrijdspanning, maar de sponsorspanning zijn we vertrokken. Ja. Amsterdam met de eerste tegenstander? Amsterdam, ja. Kun je hem die hebben? Ja. Oké, nou, vol vertrouwen. Okay. Tieren, dank voor je komst naar Bient. Graag gedaan. Dankjewel. Het is de mannen van het Frieske boek en het is Jest. Bient gaat deze week alle dagen op bezoek bij een dichter of poëtisch muzikant. We flusteren de poëet het woord Jest in teer en sjoggen dan wat we weerom krijgen. Joet ben we bij Arjan Hut. Zijn laatste dichtbondel heet Tin. En wat zei Arjan als ik zeg Jest? Rotwaar. Elk hier zijn golen. De wien helle terug de kloppen. Het reende safvoel, de goorten tipten oer. Het beroesde voor de doordel. Net ien mocht naar boeten. Heid ek net. Elk hier zijn skodjen. Het hoes trillen op de fundamenten. Het porselein rottelen in het kabinet. Mijn hand voelt zich in de morren. Net ien mocht naar boeten. Ek net mij de jaarzoon, mij de jaarzoon ek net. Ik ga een keer een sketch schrijven met verschillende minwaardbelevenissen, hoe dat vanuit binnenuit in hoe ze beleefst. Toen weet een keer dat een orenskroer, ik geloof dat het Steven de Jong weer, die vertelde me waarom het blad trottoir in Jantje 20, dat het weer trottoir neemt waard. En dat hier te krijgen met het culturele klimaat van Doedersteeds, hoe het skroers dat beleven. Op een oervlakte gaat het over het waar boeten, maar eigenlijk gaat het over een soort crisissituatie. Elk hier zijn deljaan. De mannen kantelen haar loop. De poppen en de witsen en de soes. De wien in knopen om uw hoes. Net ien mocht naar boeten. Zelfs de hoen net. De hoen vooral net. Maar had je echt het idee dat er een ontzettend bedrukte sfeer heerst? Op cultureel merk voor zelfs net nou. Ja. Maar jou 2018 kan ik dat net beweren. Ik denk dat er genoeg mogelijkheden voor elke in lezen. Nee, ik ervaar dat zelf net zo, maar ik geloof dat dat in Jantje 20 of daaromtrent al zou wie dat gewoon schroers dachten van ik kan beter naar het boetenland gaan of kunstenaar worden wil. En dat gewoon dat ik die in ha en dat ik wel dat toe wil spelen. Ik denk dat we het nou qua werkbeurzen en fondsen en in de crisis nog eigenlijk wel heel goed van me kwamen als schroers. Arjan zit er positief in. Hij had dan ook net zo volle moeite mee wat triestig Jest waar. Had er misschien nog een tip van mensen die er echt moeite mee hebben? Ik probeer je te herinneren hoe het zien ons toen ze de band wist. En misschien dat helpt. Als dat net helpt, dan was het maar gewoon op Jan en de tijd uitzitten.
Dit weekend zitten we al hier plat voor de televisie om te zien hoe het Epke Zonderland de docht op het WK in Antwerpen. Bij u in Biens zit een van uw vaste gasten, Berber van den Berg, sportpsycholoog en oud-tunster. En met haar sturen we vooruit. Jansien, en wat is je doel vandaag? Ik wil trainen voor de balans. Ja. Klinkt nog heel vaag. Ja, klinkt nog een beetje vaag, ja. Ja, kun je het wat duidelijker maken voor jezelf? Ja, ik vind het wel lastig. Het is natuurlijk zoveel sport om dan echt te zeggen van, zo wil ik het trainen. Ja. Ja. Maar door het zo vaag te houden, train je ook vaag. Ja, dus ik blijf doorvragen. Hoe ga je het doen? Wat wil je met die armen? Die armen moeten recht naar voren gaan. Ik doe ze nou. nu te veel zo, dus uiteindelijk moet het zo. En dat zou ook helpen om het gewoon sneller te doen. Dus je rent zo nog een keer en dan wil ik dat je volledig focust op die armen. Ja. Blijf op die armen letten, blijf op die armen letten. Wat we daar hebben gedaan, fysiek is het middel en mentaal blijft het doel. Berber, welkom. Hey, Epke Zonderland, Fries kampioen, Europees kampioen, Olympisch kampioen. Maar wordt er nou ook wereldkampioen? Wat denk je? Ja, wat mij betreft wel. Maar ik denk vooral voor hemzelf. Als je daar geen vertrouwen in heeft, dan zou hij er ook überhaupt niet aan beginnen. Dus voor mij is het een ja. Oké. En dat komt ook omdat hij dat zelf helemaal goed in zijn hollen had? Ja. Dat is zijn doel bij. Ja, zijn doel zal natuurlijk altijd goud zijn. Want als hij niet wil winnen, dan kan hij gewoon net zo goed in de kleedkamers blijven. En het hangt er gewoon af, wat zijn vertrouwen? Wat zegt dat? En hij heeft natuurlijk minder getraind de afgelopen jaar. Studie zat een beetje op de voorgrond, andere dingen. Dus hij gaf ook al aan van, het is niet dezelfde voorbereiding als in Londen. Nou ja, dat kan er gewoon wat met zelfvertrouwen ook doen. En wat ik eigenlijk gewoon gezien heb in de afgelopen weken is dat hij steeds stapje voor stapje overal zelfvertrouwen uithaalt. Zodat hij straks, als hij de zaal inloopt, dat het dan gewoon klatsboom klaar is. Wat vond je altijd het moeilijkste moment? Het wachten. Het wachten. Het wachten. Want je moet je voorstellen, je staat 's ochtends op en je weet natuurlijk dat je die wedstrijd hebt. Nou, je gaat ontbijten, je gaat naar de warming-up hal, je doet je warming-up. Maar tussendoor is het wachten. En op een gegeven moment dan word je opgesteld en dan loop je de hal binnen. Nou, dat is weer een andere hal. Maar dat maakt eigenlijk niet zo uit. Als je alleen maar begonnen bent, is het klaar. Maar dat wachten, ja, dat kan eigenlijk zoveel dingen met je doen. En daar gaan vaak ook de grote fouten, die komen erin. Nou, hoe hij daarmee omgaat, moet ik je dadelijk wel even nog hebben. Want toen is het zelf ik turnen. En wij konden het net lid om even wat van je beiden naast elkaar te zetten. En Berber van den Berg turnt als van ouds. Moet het endo spreiden met een hele draai naar ellegreep. Prima. Het straalt weer plezier uit. Zij had 2 jaar lang in een diepdal zitten met motivatieproblemen. Daar is de eerste. En de tweede. En de derde. Jawel! Hij heeft geflikt. Op de flyjuppen. En hij staat. Hij staat. Leuk om nooit te zien? Ja, ik moet er eigenlijk wel weer van lachen. Want dat gevoel van vliegen, dat geeft zo... Als ik het nu terugzie, dan voel ik eigenlijk nog dat vrijheidsgevoel. En gewoon het feit dat je zo'n toestel kan volledig beheersen. En dat je daar controle over hebt. En dat het gaat zoals je het zelf wil. Dat is gewoon fantastisch. Dat is het ultieme. Ja. Dus zoals van een keer zien dat hij zelfverzekerd geworden is de laatste periode. Hoe is dat dan? Nou, dat zie je dus met name ook in wat hij zegt. Van, hij benut elke training nu met volledige focus om daar alles uit te halen, zodat hij optimaal voorbereid is. Kijk, als hij al klaar was, dan was het gewoon onderhouden nu. Maar hij geeft dus zelf ook aan van, nou weet je, ik heb een achterstand, maar ik voel me fit. Er is geen excuus meer voor. En ik haal nu elke training, pak ik eruit wat ik daaruit kan halen. Nou, en dat is gewoon die laatste stukjes vertrouwen opbouwen. Dat als je dan zondag die zaal inloopt, dat je dan maar 1 ding kan denken, dat is gewoon je oefening. Ja, want die oefening heeft hij zo vaak dient. Zit de moeilijkheid hem net in als zozeer meer dat wachtzien? Ja, vaak tijdens het wachten kunnen je gedachten wel eens afdwalen. En laatst had Epke ook mooi op tv verteld van, weet je, ik ben zenuwachtig. En tijdens de Olympische finale mijn handen trilden gewoon helemaal. En dus het is niet zo dat hij daarin heilig is, dat hij geen wedstrijdspanning heeft. Nou ja, hij heeft het wel, maar hij kiest een bepaalde manier voor. Hij
oefent die oefening in zijn hoofd, neemt alles in detail door, zoals ze perfect verlopen. Dus als het ware bereidt hij zijn lichaam voor op die perfecte oefening. En dat is zijn manier om dus zijn gedachten en die focus op het doel te houden. En we hebben in de zaal ook heel vaak dat we mindsets gebruiken. En voor Epke is dat dus altijd een heel mooi ding. Epke focust echt op zijn doel. En zijn doel is die rekstokoefening. Niet of hij gaat winnen, niet of hij gaat verliezen, niet of de dingen fout gaan. Die oefening, die moet goed. En tijdens het wachten kunnen er dus eigenlijk wel aardig wat dingen gebeuren. En wat je dan vaak ziet bij sporters, maar tot nu toe nog niet bij Epke, is dat ze denken, oh, als dit maar goed gaat. Oh, als dit maar niet fout gaat. Ja. En je kunt je voorstellen met de vluchtelementen die Epke maakt, dat zijn er 4 in totaal. Ja, de timing moet perfect zijn. Dus als je daar überhaupt zou over nadenken van nou, wat nou als, is hij weg. Dus dat mag net wel. Nee, dus het is echt focussen. En dat doet hij. Hij gaat helemaal in zichzelf. Kijkt niet meer naar de tegenstander. Niks is meer belangrijk. Scorebord is niet belangrijk. Alleen op het moment dat hij staat, hoofd leeg, zijn oefening. Nou, en maar doet de rest dat ik? Nou ja, iedereen heeft zijn eigen manier natuurlijk in de voorbereiding. Maar als sporter wil je het vaak zo simpel mogelijk houden. Toen ik in de turnhal stond, ja, dan wil je gewoon je oefening staan en je groet de jury. En het is 1 zucht en je gaat. En dat wil je. Daar mag geen twijfel meer zijn. Daar mag geen brok in je keel zijn. Dat onderbuikgevoel moet gewoon vol positiviteit zijn. En maakt het materiaal nog wat uit? Zit er nog verschil in? Ja, want weet je wat grappig is? De warming-up hal heeft eigenlijk dezelfde toestellen. Alleen op het podium veren ze meer. Dus de timing wordt anders. En tegenwoordig mag je dus niet meer op het podium ook oefenen. Dus ze worden warm in de warming-up. Ze gaan vervolgens naar het podium toe. Daar moeten ze het in 1 keer laten zien. En die timing is dus anders. Dus hoe snel moet je kunnen schakelen? Nou, dat vraagt dus nogal wat van een sporter. En dat zien we vaak thuis niet. Want vaak zien we Epke gewoon binnenlopen. En hij groet en hij zwaait. En het is prima. En hij doet zijn oefening. Maar er komen zoveel dingen bij kijken. Is het keihut? Ja. Turnen? Ja. We hebben nog een fragment van die. Die mag we nog even zien. Oh jee. Het is maar een Brutse voet gewoon terugtreest. Ja. Ja. Als er nou op Vromsjes wat dingen staan, bizar? Nee. Zit er geen geluid bij? Nee. Wist dit nog? Ja. Ja, heel goed. Maar ja, je kunt zeg maar als sporter 2 dingen doen. Of je gaat thuis zitten en zeuren. Of je zorgt ervoor dat als je terugkomt dat je nog beter bent. En dus train je door. Ja. En dat heeft toen die. Ja. Geen speed van? Ja. Nee, helemaal niet. Want weet je, zodra je fysiek geblesseerd bent, kun je mentaal nog zoveel trainen. Toen ik met die gipspoot zat, deed ik alle oefeningen en deed ik een gewichtje aan de andere voet om te zorgen dat de balans goed bleef. En alle oefeningen nam ik 's avonds gewoon in mijn hoofd door, zoals ik ze ooit over een paar maanden weer zou willen doen. En ja, dat heeft mij zoveel gebracht. Ik was veel sneller op niveau. Top. Ja. Dank u wel. En we zullen zien hoe dat komt met Epke. Dit wie bient voor deze week, mandje hebben we Epke Zonderland zelfs. En de riege gaat dan over de man van nou. Waar is dat dan eens? Voor nou een heel gezellig weekend.